Wat is je doel dit weekend? Ja, plaatsen voor het EK sowieso, ja. Kijk er wel een beetje ondeugend bij, hoor. Ja, nou ja, ik denk dat heel veel mensen het zelf nog niet verwachten. Dus dan, ja... En ik kan het wel graag willen. Maar goed, er zijn heel veel meiden die het graag willen. Dus ja, we zien wel. Mooi begin, toch? Ja, lekker begin. En ja, mijn afstand moet er nog komen. Dus ik ben benieuwd. Wat mij opvalt is dat race je wat om en dan praat je met iedereen wat. Ben super relaxed. Ik zou wel horen mensen die Lucas zeggen, jullie staan helemaal veranderd. Dat is toch net, hè? Ja, het is ook akelig stil in de kleedkamer, vind ik. Maar ja, kijk, ik moet er pas over. Meer dan een uur duurt het nog voordat ik weer moet rijden. Om al die tijd gefocust te zijn, werkt gewoon niet voor mij. Dan, zo lang is mijn concentratieboog niet. Dus ja, dit is gewoon leuk. En er zijn een heleboel fans speciaal voor mij gekomen. Dus dan is het leuk om die even te zien. Daar zit ik bekenden. Ja, heel veel oude klasgenoten. En ja, zo 1 keer per jaar probeer je toch wel af te spreken om te kijken wat iedereen nog een beetje doet. En nou, dat viel toevallig dit weekend. Ik zei, nou, dan regel ik kaartjes. En als jullie naar Heerenveen komen, dan zie ik jullie tenminste nog. Dus, Het is denk ik nog een reunie. Ja, een soort van, ja. Kijk toch eens. Kijk toch Wat eens. een karakter. Elma de Vries verslaat hier in een rechtstreeks duel. Hoe groot mag het verschil zijn? 2 seconden. En het gaat met grote happen op dit moment. Elma de Vries in 4:10.04 en 4:11.15. Het is niet genoeg om het gat met Leenstra in het klassement te dichten. Maar ze geeft haar visitekaartje af, hoor, Elma de Vries. Maar toen zag ik gewoon dat ze toch kapot zat. En toen had ik zoiets van, ja, hallo, laatste ronde, sprinten. En ja, toen reed ik op de kruisen, kon ik ideaal naar de Tour rijden. Goede laatste binnenbocht en toen kwam ik gewoon toch voorbij. Dit voelt wel lekker, zo'n toernooi, hè? Ja, ja, schaatsen is leuk, hè? Het moet een prachtig waar. Het werd koud, natuurreis. Begint wat ik te kriebelen nou? Nou ja, op zich wel natuurlijk. Ja, natuurreis begint bij heel Nederland te kriebelen. Dus ja, die wedstrijd vanavond in Haaksbergen wordt gekhuis. Maar ja, een heel leuk gekhuis en daar wil ik wel graag bij zijn. Dus als ik dat ga redden, dan probeer ik dat. Dat meer is net. Dus als de rijdt Jerry dorst, dan stapt ze in de auto en dan naar Haaksbergen. Ja, nou, dus dan zijn ze nog scherp. Dus kan zo door. Ik moet gewoon nog 1 keer heel goed rijden. En ja, deze voorgaande 3 afstanden hebben mij zoveel energie al gegeven dat ik heb er nu al vertrouwen in. Ja, dit is weer een zwaar weekend geweest en hopelijk wordt vanavond nog een beetje zwaarder. Want ik hoop nog dat ik straks gewoon in Haaksberg kan rijden. Maar daarna zal toch gewoon 2 weken de focus op TK liggen. En ja, nog wat technische dingetjes oppakken, nog wat, ja, gewoon echt die 4 afstanden waarop het moet gebeuren goed aanpakken. Eerder op de dag tweede bij het NK Allround in Heerenveen. En toen in vliegende vaart naar Haaksbergen. En ze viel weer in de prijzen, want ze won